De elektrische fiets is net meer voor te tanken in deze tijd. En door de hege brandstofprijzen wordt er heel iets meer elektrische fietsen verkocht. Rijwielservice Air Touring van de Westereen kan daarover mij praten. Als je momenteel 1000 hier fietsen staan, dan heb je een probleem. Dat moet bijna 1000 e-bikes worden, want er is geen mensen die een gewone fiets meer hier hebben. De hele fietsenbranche die is 180 graden omdraaid. En dat merk ik in de verkoop, merk ik dat ook wel. Ja? Een gewone fiets wordt nog sporadisch verkocht. De toenemende verkoopcijfers van e-bikes binnen nevens Air Touring geen tafel. Wat momenteel dus echt speelt, dat zijn die hele brandstofprijzen. En ben ik gewoon die overwegen toch om voortaan met de fiets naar het werk te gaan. De verkoop van populaire fietsen zorgt bij verschillende bedrijven voor te kwatten. Maar bij Air Touring speelt dat probleem nog net. Ik ga een leverancier, dus die kan nog steeds leveren. Het is momenteel nog zo bij mij van de week bestellen en van de week rijden.